Welkom bij de Sporttafel. Voor deze aflevering zijn we naar Bergen ter Blijt gegaan, waar we een gesprek hebben met Nomi Indebraak. Nomi Indebraak, 17 jaar oud en handbal international. Over haar indrukwekkende carrière tot nu toe, overigens er gebeurde ook iets wat minder leuk was, gaan we met haar uitgebreid in gesprek. Nomi, 17 jaar oud, al een indrukwekkende carrière als handbalster achter de rug, heb ik net in de intro verteld. Laten we eens even die carrière vanaf het begin onder de loep nemen. Waar ben je begonnen en waarom ben je eigenlijk gaan handballen? Ik ben begonnen bij Philby Quick hier in Bergen ter Blijt. En ik ben eigenlijk begonnen omdat mijn zus hier ook handbalde. En ik wilde heel graag na mijn zwemdiploma beginnen met een sport en dat was dus handbal geworden. En specifiek handballen omdat je zussen deed of had je zoiets van voetballen is met de hart? Dat doe ik niet. Nee, eigenlijk vooral omdat mijn zussen deed. Ik vond het heel erg leuk om te kijken en wilde ook graag meedoen. Oké, en hoe lang heb je hier gespeeld? Tot welk team? En ben je op een gegeven moment ben je verhuisd? Vertel eens. Ja, toen ik 12 jaar oud was, ben ik naar VNL in Geleen gegaan. En daar ben ik toen in de C-jeugd gekomen. En sindsdien zit ik eigenlijk bij VNL. En waarom ben je op een gegeven moment naar VNL gegaan? Was je een talent? Werd je gescout? Nee, ik zat al op de handbalschool en daar trainde ik al meer met andere meiden. En toen kon ik de overstap maken naar VNL om toch nog meer te gaan trainen en op een hoger niveau. En dat vond ik wel leuk. Ja, de handbalschool, vertel je, wat is dat? Leg eens uit. Daar trainen we toen nog op de woensdag volgens mij een keer extra en op de zaterdag. Dan doe je 1 keer krachttraining en 1 zaaltraining. En is dat voor meisjes of jongens, in dit geval meisjes die iets meer talent hebben? Ja, daar kon je jezelf voor opgeven en dan waren er soort selectiedagen. En dan werd er een selectie gemaakt die mocht komen trainen. Oké, en toen ben je op een gegeven moment dus bij VNL terechtgekomen in de C-jeugd. En vertel de kijkers eens, hoe is dat gegaan bij VNL? Hoe heb je dat progressie gemaakt? Ik ben dan begonnen in de C-jeugd en ik ben vrijwel meteen mag ik bij een hoger team meedoen. En toen ben ik 3 of 4 jaar geleden ben ik in Dames 1 gekomen om eigenlijk mee te kijken, om mee naar de wedstrijden te gaan en vooral eigenlijk veel te leren. En eigenlijk sinds vorig jaar zit ik vast bij 1 en mag ik ook veel spelen. 3 jaar geleden of 4 jaar geleden bij Dames 1, toen was je net 13 of 14. En ging je echt mee als supporter en werd je bij de hele gebeuren betrokken? Ja, klopt. Ik mocht dan mee met de wedstrijden. Dat was toen ik 15 was. En toen mocht ik alles meekijken, mee met de wedstrijden, mee met de trainingen doen. En ja, vooral ervaring opdoen. En sinds verleden jaar sta je eigenlijk min of meer aan de basis? Ja, door de coronaperiode was er geen wedstrijden, maar was er een alternatieve competitie. En sindsdien speel ik wel aardig wat. Ja. En op welke positie speel je? Op de linkeropbouw. En wat wordt gevraagd op die positie? Wat heb je precies nodig voor kwaliteiten? Nou, toch wel veel schutkracht of schotkracht moet ik hebben. En 1 tegen 1 aangaan. Blijkbaar ben je een talent, want ze bent op een gegeven moment ook geselecteerd voor allerlei jeugdteams op Oranje, van Oranje. Vertel eens. Ja, ik ben geselecteerd vorig jaar, toen de selectiedagen waren voor de onder 16. Toen is dat vorig jaar de onder 17 geworden. En daar ben ik dan nu dit jaar mee naar het EK geweest in de zomer. Naar het EK geweest in de zomer. En daar is iets gebeurd dat was minder prettig. Moeten we toch heel even benoemen, hè? Ja, klopt. In de 3e poolwedstrijd heb ik mijn kruisband afgescheurd. En daar herstel je nu nog van? Ja, ik ben op 22 september geopereerd, dus ik zit nu op 7 weken. En ze trekken daar 9 tot 12 maanden voor uit, dus ik moet nog wel even. En hoe ga je daarmee om? Ik vind zelf dat ik er wel goed mee omga. Ik train hard, ik doe nu veel krachttraining. En ik hoop gewoon dat ik snel weer kan rennen en met de trainingen stukje voor stukje mee kan gaan doen. En wat zegt de orthopeed ervan, hoe het gaat? Ik heb laatst 6 weken controle gehad en hij zei dat alles er goed uitzag. Dus ik ga de goede kant op. En dan heb je mij in het voorgesprek verteld, mijn grote droom is om het volgend jaar naar het WK te gaan. Klopt dat? Ja, volgend jaar zomer hebben we het WK. En daar wil ik wel heel graag bij zijn. Dat is wel mijn doel met mijn kruisband. En het WK onder 18 of... Ja, klopt. Volgend jaar worden we dan de onder 18. Het is dan dezelfde groep en daarmee gaan we dan het WK spelen. En dit jaar het EK, dat hebben ze gewonnen, hè? Ja, daar zijn we eerste geworden, ja. En hoe was het voor jou als geblesseerde speler om dat te moeten meemaken? Lukte het toch een beetje? Ja, het was heel leuk om mee te maken.
Gewoon alles eromheen, de wedstrijdspanning, alles was ja, heel vet. En toen je geblesseerd was, hebben ze je fatsoenlijk opgevangen? Ja, ze hebben me heel goed opgevangen, ja. Hoe is dat eigenlijk als Limburgs meisje? Want je bent een van de weinige Limburgse meisjes in die selectie. Hoe is dat gegaan, dat opnemen daarvan? Word je dan gezien als iemand uit het zuiden? Of hoe ben je meteen geaccepteerd? Vertel eens gewoon heel eerlijk. Ja, op het begin was het natuurlijk wel raar, omdat we met een accent praten en dat soort dingen. Maar na dit jaar, toen we het toernooi dan hadden gehad en vaker hadden getraind samen, zijn we wel heel goed opgenomen in de groep. En is het, ja, is het heel leuk. Het is eigenlijk een gezellige meidengroep. Ja, klopt. Waarom zou jij aan kinderen willen zeggen van je moet gaan handballen? Wat is specifiek leuk aan handballen? Waarom heb je zoiets van er moeten nog veel meer mensen gaan handballen? Nou, het is een hele snelle sport. Er vallen veel doelpunten als het goed is. Dus niet zoals bij voetbal, maar 3-2. En ja, het is ook een heel fysieke sport. Dus je wordt er ook erg hard van. En ja, eigenlijk dat het vooral een hele snelle sport is, vind ik leuk. Behalve het feit dat het een snelle sport is, is het ook hard. Ja, klopt. Het is wel heel hard, ja. Daar moet je dus wel mee kunnen omgaan. Ja. Zeg, dan moet je me toch eens één ding vertellen. Jij traint bij Vlugge Lenig hoe vaak per week? 8 keer. 8 keer per week trainen. En dan ook nog een wedstrijd. Ja, klopt. Dus dan ben je zo ongeveer de hele week in Geleen. Ja, 2 keer per dag meestal. En hoe doe je dat met school? Waar zit je op school? Hoe kun je dat combineren? Want je volgt nog een opleiding. Ja, ik ben sinds vorig jaar naar Sittard naar school gegaan. Omdat dat een loodschool is, dus daar kunnen ze meer regelen met vrijstelling. En ja, dat gaat op zich wel goed nu. Wat voor school is dat in? Een loodschool. En wat houdt dat in? Dan kunnen ze je meer vrijstelling geven voor trainingen of wedstrijden en dat soort dingen. En dat woord lood, wat staat dat voor? Weet je, heeft dat een bepaalde betekenis? Of, Ja, dat heeft een bepaalde betekenis, maar ik zou het zo snel even niet weten. dat maakt niet uit. Is dat trivialum of iets waar je zit? Ja, klopt. Ja, en, maar dat vergt nogal wat, al die trainingen. Hoe doe je dat met de studie dan? Moet je dat s'avonds laat doen? Of krijg je uitstel of vrijstelling? Of, Nou, ik zit nu in mijn examenjaar en door die school kan ik er dus voor kiezen om een examenjaar in 2 jaar te doen. Dus dat doe ik nu ook. Daarom volg ik maar de helft van mijn vakken. Dat is al minder qua middagtijd. En dan in de avond leer ik gewoon, ja, na school. maar je bent dus de hele week bezig. Ja, klopt. Maar je vindt het wel nog altijd leuk. Ja, heel leuk. En wat is jouw ultieme doel? Jouw doelstelling als je nou kijkt, wat wil je nou over 5 jaar? Dan ben je 22, wat wil je dan bereikt hebben? Wat hoop je dan bereikt te hebben? Waar hoop je dan te spelen? Nou, toch wel een Nederlands team. Dat is wel mijn grote doel, ja. En als je nog heel stiekem vooruit kijkt, denk je dat er een reële hoop is? Ja. Oké. Hey, je hebt al veel meegemaakt. Wil je nog iets kwijt? Wil je nog iets aan de kijkers vertellen? Nou, dat ze allemaal op handbal moeten gaan. Goed, hey, bedankt. Leuk en heel veel succes vooral met je herstel. En we komen hier kijken als TV Valkenburg. Als je een keer speelt en als je een keer het Stervende Hemel speelt, komen wij het filmen. Leuk, dankjewel.